Via deze 23-jarige zwemster komen we uit bij Femke Heemskerk. Tevreden dus na haar race van vanochtend. En ook over haar verrichting op de 200 meter vrije slag. Vond ze met enige tevredenheid terugkijken op het missen van de finale. En hier dan Kromo Vijojo, de Olympisch kampioene. Die weet dat ze een enorme concurrent bij heeft gekregen. Die zorgen zijn voor morgen. Nu gaat het gewoon om plaatsing. Hier Heemskerk. Daar Sjöström. Kromo Vijojo, goed van het blok. Een razende opening van Campbell, maar een heel goed keerpunt van Kromo Vijojo die deze halve finale lijkt te gebruiken om in ieder geval een signaal af te geven. Derde van onder dus Femke Heemskerk, derde van boven Kromo Vijojo die probeert naast Campbell te komen. En ook heel goed Sjöström die deze race gaat winnen. Tijden van Campbell en Kromo Vijojo zijn 53,09 en 53,29. Heemskerk wordt vierde in 53,68. En daarmee gaat ze heel royaal door naar de finale. Well done, je mag weer eens een finale zwemmen. Heerlijk? Ja, echt heel lekker. Hoe ging het? Goed, ja. Wat betekent het voor jou voor morgen? Dat ik een finale heb. En daar heb ik heel veel zin in. Het wordt heel spannend morgen in ieder geval. Boven zichzelf uitstijgen, dat heeft Femke Heemskerk eigenlijk al het hele toernooi gedaan als je het vergelijkt met vorig jaar. Ze benaderde haar persoonlijk record van 53-60 met 800ste van een seconde in de halve finale. Maar van de twee Nederlandse azen is Kromo Vijojo natuurlijk toch degene die de meeste kans maakt op een medaille. Derde van boven, Kromo Vijojo, daaronder Sjöström en in baan 5 Campbell. Derde van onder, Femke Heemskerk. Het gaat buitengewoon rap. Campbell 24,85, Kromo Vijojo 25,89 als derde. Heemskerk vijfde. En nu moet Kromo Vijojo de aansluiting gaan vinden. Maar Campbell gaat winnen. Tweede Sjöström en Kromo Vijojo weet dan toch nog die aanval van Franklin af te slaan. En haalt een bronzen medaille. Duitsland. Goud voor Campbell. Zilver voor Sjöström. En brons voor Kromo Vijojo. Tweede bronzen medaille voor Nederland en voor Kromo Vijojo tijdens dit toernooi.